Nu zit ik nog op deze stoel, maar straks zit hier Zakaria Labiat. En gaan we hele interessante vragen aan hem stellen. Wat is de raarste belediging die jij ooit hebt gehoord? Bijvoorbeeld van supporters. Van supporters. Zakaria, ben je er klaar voor? Ja, zeker. Vraag 1 is, stel dat jij de bondscoach was van Marokko, wie zou je dan als eerste in de basis zetten? Mezelf. Heel goed. Waarom hoef ik eigenlijk niet te vragen? Lekker. Ja, omdat ik in mezelf geloof. Wil dat ik graag speel. Stel dat jij een superkracht zou hebben, voor welke zou je dan gaan? Ik zou onzichtbaar willen zijn, man. Ja? Ja, man. Wat zou je dan doen? wat ik zou doen? Op bepaalde plekken komen waar het niet mag. Ja, jij komt toch overal binnen, bijna? Ja. Ik ben wel de meeste plekken geweest, ja. Wie is zeg maar de meest irritante speler waar je ooit tegenover hebt gestaan? Die echt het bloed onder je navels vandaan haalde? Parades? Van Zenit. Dat is echt de beste verdedigde middenvelder tegen wie ik ooit heb gespeeld. En dat ging echt tot schelden, spugen, slaan, alles kwam erbij kijken. En ik vond het wel mooi. Na de wedstrijd kwam hij naar me toe en toen hij die shirtje kwam ruilen. Kijk, dat is toen het mooiste. Toen zei hij van ga zo verder. En wat is het meest irritante gedrag wat jij vertoond hebt in het veld? Ik praat altijd met tegenstanders. Ja, veel? Ja, wat zeg je dan? Vooral als iemand een slechte bal geeft. Ja. Zeg ik, waar heb jij dit nou geleerd, joh? Serieus? Ja, een beetje fucken? Ja, een beetje fucken. En het is heel vaak gelukt. Ja? Omdat ze dan mij aankijken van... Hey, volgens mij ben je niet goed wijs. Ik was gisteren nog met Beugelsdijk. Maar Beugelsdijk, die kennen, daar heb ik vaak tegen gespeeld. Ja. Maar die krijg je niet gek. Die, nee, lacht gewoon met je mee en die scheldt je ook helemaal voorop. Dus dat was een lachje. Wat is jouw favoriete stadion? Arena. Arena? Ja. Hoezo? Ja, het is gewoon een prachtig stadion. Dat is eigenlijk een van de weinige stadions waar ik niet word uitgekloot. Ook leuk. Ja. Is daarom je favoriet? Ja, precies. Ajax blijft natuurlijk een mooie club, die altijd topvoetballers hebben, dus als ik daar mag spelen zou dat wel mooi zijn. Heb je wel eens gebruik gemaakt van dat je bekend bent, bijvoorbeeld om een reservering bij een lekker restaurant te krijgen, iets anders? Ja man. Ja? Ja, ik toen ik bij Fulham speelde, ja. was een manager van Novikov. Dat is een van de beste restaurants in Londen. En die manager was Portugees. Ja. En ik kwam van Sporting vandaan en hij was van Sporting. Ah. En daar eigenlijk als je een plek wil reserveren, duurt maandenlang moet je van tevoren reserveren. Ja. En ik was gewoon altijd op de avond zelf, kreeg ik een plekje van hem. Jongens, als jullie naar Londen gaan, ga naar Novikov. Kijk. Het was bij de package die hoorde dit. Novikov. Wat is de raarste belediging die jij ooit hebt gehoord? Bijvoorbeeld van supporters. Van supporters? Ja, bij Feyenoord, man. Bij Feyenoord? Toen speelden wij met Vitesse. Wonnen we 4-1 daar. En ik stond langs de zijlijn. Ik stond links buiten, links voorin. En er schreeuwde een groepje. Hey Labiat, kut schapenneuker! What the fuck man, waar gaat dit naartoe joh? Dus ja, schapenneuker, ja. Verkeek je ook echt even? Ja, ik dacht, wat zeg jij nou man? Stel dat je met een trainer op vakantie moest. 4 weken lang. Met welke trainer zou je dan gaan? Erik Ten Hag. Toch Erik, ja? Omdat? Hij is misschien wat anders naar de buitenwereld, maar ik ken hem al heel... 9 jaar ken ik hem al. Waar ben je? Vanaf mijn 16e man. Ja? Van bij PSV. Ah, ja. Dus ik heb een hele aparte band met hem. En we kennen elkaar door en door. Dus we weten ook wat we van elkaar kunnen verwachten. Wie zou jou een keer willen roosten? Yassine man weer, man. Ja? Ja, man. Weet je waarom? Die jongen... Kijk, ik ben geen ochtendmens. En elke ochtend als ik hier binnenkom... Hij heeft zoveel energie. Het is echt ongelooflijk. Ik zeg tegen hem ook van... Wat eet jij? Geef mij een klein beetje energie, snap je? In de ochtend doe ik al zo aan het ontbijten zijn. Ik ben gewoon rustig mijn brood aan het eten en hij is gewoon druk vanaf 8 uur 's ochtends tot 2 uur 's nachts, man. Dus hem zou ik echt terug willen pakken. Weer een keertje. Gewoon weer pakken. Ja, ja. Maar het gaat wel lukken denk ik, niet? Ja, ja. Hij trapt toch overal. Later.